jongen. We zijn nu net vertrokken. Het is vandaag vrijdag de 18e september. We zijn nu net vertrokken van de camping Zaltstraumen. Na een heftig nachtje, heel veel wind en regen, hebben we toch maar de stoute schoenen aangetrokken en zijn we toch maar op weg gegaan. We rijden nu een route, heet deze weg de 812 is dit. En die gaat van Zaltstraumen richting de E6, omdat we graag vandaag in Mo-i-Rana aan willen komen. Kijk, nog een stukje regenboog in de verte. Ja, het is echt spectaculair het weer, dat moet ik wel zeggen. Heftige regenbuien en dan weer zon. De bocht is weer nieuw, hè? Elke keer is weer een nieuw plaatje. Ja, kijk, het gaat zo mooi. Mooi smal paadje. Overal zie je waterstromen naar beneden komen. Mooi. Vele regen. Hier, daar afgelopen nacht, kijk toch eens, tjonge, het koelt echt naar beneden. Ja, dat heb ik niet eerder gezien. Nee, inderdaad. Ja, maar het heeft ook nog niet zo, zo hard geregend zoals nu. Echt overal watervalletjes. Dit is een mooi monument, dat noemen ze sculptuurlandschap. Het is wel leuk om een plaatje te schieten. Door het monument. Waarschijnlijk degene die het gemaakt heeft of ontworpen heeft. Prachtig beeld zo. Heel mooi. Ja. Tja, nu zitten we weer in een dikke plensbui. Heeft toch wel weer wat. Zonnebril erbij op. Wie had het gedacht toen we vertrokken? Ja. Ja, het schittert wel hè, vanaf de weg. Mooi hoor. Heel mooi. We rijden lekker rustig. Het is rustig op de weg, dus het kan. Kijk, staat die berg. De zon eroverheen. Prachtige kleuren. Door, maar alles is rijk nat. Ja, het is schip. Ja.
Zo, even een tussenstop gemaakt. Ik kan lekker even naar buiten. En oh, kijk eens wat leuk. Er is helemaal een vikingschip uitgehouden. Mooi. Leuke tafeltjes, overdekte tafeltjes. Waar je, als het regent, toch droog kunt, buiten kunt zitten. En we zitten nu ergens hier. We zijn van de 812 afgekomen. En nu rijden we op de E6. En proberen vandaag Mo i Rana te bereiken. Erik en Laika, hè? We hebben elkaar even uitgelaten. Jammer. Goed zo. We hebben allebei alles gedaan. Ja, heel goed. De rivieren die zo links en rechts nu langs de weg zijn, die zijn gezwollen van alle regenwater wat er valt. Dus in ieder geval veel spectaculairder. Het weer is heel wisselvallig. En we naderen de Poolcirkel weer. Niet zo heel erg lang dat we de Poolcirkel weer passeren. Je ziet het hier ook. Prachtige herfstkleuren. Een spectaculaire waterval. Langs de E6 zijn dusdanig hoge bergen op de hoogvlakte waar we nu zijn, dat daar bovenaan al sneeuw ligt en verse sneeuw gevallen is. Kijk, 2 kilometer gaan we weer over de Poolcirkel. Ja. Zullen we ze heel even meenemen? Het spiegelt in de kamer. De heenweg zijn hier gestopt. Bij, bij het Polar Circle Center nog even in het winkeltje gekeken en we wilden daar toen koffie drinken. We hebben natuurlijk een paar selfie-foto's gemaakt. Maar dit is dus de Poolcirkel waar we nu langs komen. Dus op dit moment passeren we de Poolcirkel. Jelle van Laika. Weer over de Poolcirkel. Laika is op plein. Ja.